is nog eens in België en met goede reden, want ze gaat transformeren in een elfje. Waarom dat het geval is, dat kom je zo meteen te weten. Het is in een bijzondere gedaante, maar ik heb ze gevonden. Dag Josje Huisman. Hoi. Zeg, welkom terug in België. Hoe fijn jou weer nog eens tegen te komen. Ja, zeker. Insgelijks. Ik ben blij om hier te zijn. Ja, vertel eens, wat ben je er vandaag allemaal aan toe? Ja, wij zijn deel 3 van de familie Klaus aan het opnemen. Ik speel de rol van Ikka en Minimensje. En dat is de derde keer hier voor mij, dus ik vind het super. Geen zorgen, die koelt wel weer af. Het schip afkoelen, Noordpool. Het is voor jouw fans nog wel eens leuk om jou nog eens in een film te zien, want dat is voor velen al van K3 geleden, denk ik. Is dat ook iets waar jij jouw toekomst misschien meer en meer gaat inzien? Ik vind dat superleuk om te doen en ik doe dat heel graag. En als er kansen voorbij komen, dan neem ik die echt met 2 handen aan. Dus wie weet wat er in de toekomst nog gaat gebeuren. Dit had ik oprecht niet gedacht en al zeker niet zien aankomen. Dag Jan Dino. Hele goede dag, hoe is het met jou bro? Heel, heel goed. Ik had jou eigenlijk niet verwacht hier. Het is de eerste keer dat jij meedoet volgens mij. Het was een hele grote verrassing toen ze me vroegen. Ik zei meteen ja. De kinderen zijn waar of wij zijn eigenlijk al fan van deel 1 en deel 2. Dus het was van, ik had eigenlijk ook wel een mini-mens willen zijn. Maar voor een of andere reden wordt het niet zo vaak gevraagd voor andere films of zo. Als tiener was ik echt mega grote fan van jou. En zeker van al jouw typetjes die je hebt gespeeld. Vooral dan van Judeska van FC Kip natuurlijk. Als jij mij skiet, heb ik morgen nog een reden om niet te werken. Nu zijn het wel heel speciale oren, hè? Hoe doen ze dat? Het is niet normaal. Het kost zo'n 40 minuten en dan gaan ze echt met. Maar het is zo goed gedaan. Ik heb normaal gesproken echt hele kleine oren. Dus ik ben heel trots op dit. Hè. Ik heb ook gevraagd, mag ik ze meenemen? En dat mag. Ik heb ook haar. Ik voel me ook echt gewoon knapper. Ik weet niet wat de rest van Vlaanderen denkt of zo. Maar ik denk dat ik echt knapper ben. Ik ben opgeknapt. Zolang je het zelf maar gelooft, is het voor mij allemaal goed. Maar zeg, jullie hangen hier wel echt de hele tijd rond in een gesloten, donkere studio. Al die groene muren. Ik denk dat er nog veel mensen zijn die niet weten waar die nu juist voor dienen. Wat zijn jullie vandaag hier aan het opnemen? Nou, vandaag als wij zijn dus de mini-mensjes. Alleen we waren net ergens in de bergen en het was sneeuw. Maar dat kon ik zien omdat er dus gewoon poeder, ze hebben gewoon poeder gebruikt. En voor de rest is alles groen. Dus je hebt geen idee waar je naar kijkt. Dan zegt de regisseur, ja, kijk nu naar die groene bal. En dat is die. En kijk nu meer naar links. En kijk, nou, je wordt helemaal gek. Dus op een gegeven moment wat je moet doen, je moet gewoon loslaten. Luister wat de regisseur zegt en vertrouw erop dat deel 1 een succes was, deel 2 een succes was. Dus ze weten echt wel wat ze moeten doen. Josje, ik kijk er al naar uit om het resultaat dit najaar op Netflix te zien. Maar ik zou toch ook nog wel eens heel erg blij zijn mocht je in de toekomst nog eens met nieuwe muziek komen. Dus misschien de soundtrack voor de volgende film of zo? Het wordt door jou, het zou wel tof zijn, hè? Ja, dan heb ik een soort van kerstliedje op mijn cv staan ook. Dat zou ik wel willen. Ja, dat is iets wat je nog niet hebt, denk ik. Nee, dat klopt, inderdaad. Goed idee van je, bedankt voor de tip. Ze komen hier juist teken doen dat jij terug naar de set moet gaan, maar ik ga deze opportuniteit toch niet laten schieten. Ik zeg tegen mijn vrienden altijd als ik geen zin heb om te werken. Skiet. Skiet. En wat zeg jij dan? Geef me nog een reden om morgen niet te hoeven werken. Maar het is heel raar om dit te doen.